Opnieuw hartelijk welkom bij deze opname. Ik ga deze keer ook weer een belangrijke opname maken over een onderwerp die bij christenen niet altijd goed valt. Ik ga spreken namelijk over het wonder van de uitverkiezing. Er zijn kerken die al vele jaren met elkaar in strijd zijn als het gaat om de uitverkiezing. Maar wat ze nog nooit hebben ontdekt is dat mensen niet zichzelf uitkiezen, maar dat God mensen uitkiest. En dan spreek ik over het woordje mensen, en mijn trouwe kijkers en luisteraars die zullen ondertussen wel weten dat ik Adamieten mee bedoel. God heeft de mens geschapen naar zijn eigen beeld en gelijkenis. Wij zijn natuurlijke nakomelingen van de God van Abraham, Isaac en Jacob. Het is heel belangrijk om te weten dat als je uitverkoren bent, dat dat een grote verantwoording met zich meebrengt. Goed, als inleiding voor deze studie, een ieder die het wonder van de uitverkiezing ontdekt en daar de waarheid van ondervindt, zoals Gods woord ons dat duidelijk leert, zal in verrukking neerbuigen en samen met apostel Paulus jubelen. Hij schrijft aan de verloren schapen van het huis van Israël, de Romen, in Romeinen 11, vers 33 tot 36. O diepten van de rijkdom, van wijsheid en van kennis Gods, hoe ondoorgrondelijk zijn beschikkingen en hoe onnaspeurlijk zijn wegen. Want wie heeft de zin des Heren gekend? Of wie is hem tot raadsman geweest? Of wie heeft hem tot iets gegeven waarvoor hij vergoeding ontvangen moet? Want uit hem en door hem en tot hem zijn alle dingen. Hem zij de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Wat een prachtige verse als je ze heel aandachtig leest en overpeinst. Nou, om die uitverkiezing te kunnen verstaan, is het nodig om de gouden lijn die door de Bijbel loopt, van begin tot het eind, getrouw te volgen. De uitverkiezing is geen verborgenheid of onduidelijkheid, zoals in het algemeen wordt geleerd. Het woord van God is zeer duidelijk en helder. Want in Deuteronomium 29, vers 29 staat: de verborgen dingen zijn voor de Heere, onze God. Maar de geopenbaarde zijn voor ons, Israël, en onze kinderen voor altijd. Opdat wij al de woorden deze wet volbrengen. In 2 Petrus 1, vers 10 lezen we dan ook: beijvert u daarom des te meer, broeders, stamgenoten, om uw roeping en verkiezing te bevestigen, want als gij dit doet, zult gij nimmer struikelen. Dus je moet je roeping bevestigen. God roept ons in Christus Jezus, onze koning, en dat moeten we zelf bevestigen. De vraag is, kan een mens die de uitverkiezing niet volledig begrijpt, de opdracht van Petrus wel verstaan en nakomen? In 1 Petrus 2 vers 9 staat een prachtige mooie tekst. Hij zegt: gij Israël, echter zijt een uitverkoren geslacht. Dat betekent een zaadlijn. Het is Adam, Abraham, Isaac en Jacob. En dat hij uit God is, is het een uitverkoren geslachtslijn. Hij gaat verder. Een koninklijk priesterschap. Want Israël moest een koninkrijk zijn van priesters. Een heilige natie, dat wil zeggen apart van andere volkeren. Een volk goden ten eigendom. Aha, dus Israël is het eigendom van God. Daar bedoelt God geen kerk mee, daar bedoelt God geen andere volkeren mee. Israël. Waarom is Israël uitverkoren? Let goed op. Om de grote daden te verkondigen van hem die u uit de duisternis geroepen heeft tot zijn wonderbaar licht. Israël was in de duisternis.
Die 10 stammen zijn in de verstrooiing geraakt vanwege hun zonde. Ik heb er al zo dikwijls over gesproken. Die moesten verlost worden. De vrouw Israël, de 10 stammen, had een scheidbrief gekregen. Kon nooit meer terugkeren tot haar man. Jezus is gekomen om dat voor ons op te lossen. Er zijn 3 punten die van belang zijn om te weten. 1. Wie zijn toch die uitverkorenen? Nee, de vraag is, wie zijn jullie? En dan komt 2, de uitverkorenen en een geslacht. Er zijn veel misverstanden. Ten eerste is het nodig om bepaalde begrippen, zowel als zekere dwalingen, recht te zetten. Bijvoorbeeld het begrip Joden en Jood. Het begrip Jood is een foutieve en wat mij betreft een doelbewuste vertaling. Dit had vertaald moeten worden met Judeër. Want Juda is nooit Jood geweest. Dus de 10 stammen zijn ook nooit Joden geweest. Het foutieve woord met de daaraan foutieve gevolg is dat de Bijbel de Joden als het uitverkoren volk wordt gezien. Hiermee willen zij niet zeggen dat er onder de benaming Joden geen Judeërs zijn. Want de overgrote meerderheid zijn echter Edomieten, dat wil zeggen het nageslacht van Esau. Slim hebben deze Esau-Joden het rechtsgebied om door de eeuwen heen de rol te spelen dat zij Israël of Israëlieten zijn. De naam Jood kan niet gegeven worden aan een voorvader, want nog Abraham, nog Isaac, nog Jacob, nog Mozes, nog David waren Joden. Waarom hebben die theologen dat niet door? Waarvoor praten evangelisten altijd over de Joden als het volk van God? Zoals christenen voor Israël. Je moet zeggen christenen voor Joden. En dan wel voor Esau-Joden. Ja. De Israëlieten worden ook wel genoemd Hebreeën, afgeleid van Heber. Enige toelichting uit Daniels laatste wereldrijk met Jood en Israëliet wordt niet hetzelfde bedoeld. Dat onderscheid wordt op de kansel niet naar voren gebracht. Jood wil zeggen Judaïet. De naam Jood en Joden is nimmer gegeven aan die van het noordelijke rijk, het rijk der 10 stammen, ofwel het rijk Israël. U kunt het namelijk zo stellen. Een bewoner van Friesland is een Nederlander. Maar een willekeurige Nederlander hoeft geen Fries te zijn. Het verschil is wel fundamenteel. Let op de volgende schriftgedeelte waarin een duidelijk verschil aangetoond wordt. Openbaring 2 vers 9. Ik weet uw verdrukking en armoe, hoewel gij rijk zijt, en de laster van hen die zeggen dat zij Joden zijn, doch het niet zijn, maar een synagogen des Satans. Jezus is niet voor niets vertorend op deze Joden, in Johannes 8 vers 44. Want hij zegt daar, gij hebt de duivel tot vader en wil de begeerte van uw vader doen. Dus als wij Adamieten kinderen van God zijn, en Jezus noemt hen de kinderen van de duivel, dan zijn dat letterlijke kinderen en nageslacht. Want daar staat in Genesis 3 vers 15, waar de Heere God zegt dat hij vijandschap zal zetten, eeuwigdurend, tussen het zaad van de vrouw, dus het Godzaad, en het zaad van de tegenstander, de zaad van Satan, wat tegenstander betekent. Jezus gaat verder. Die was een mensenmoordenaar van de beginnen en staat niet in de waarheid. Want er is in hem geen waarheid. Wanneer hij de leugen spreekt, spreekt hij naar zijn aard, want hij is een leugenaar en de vader der leugen. Daarom liegen Joden altijd, want hun vader is een leugenaar vanaf de beginnen. En een kind heeft een aardje naar zijn vaartje, zeggen ze Nederlands spreekwoord. Die Joden zijn zo slim dat als Jezus hen zo aanspreekt, dan antwoorden zij hem in vers 33. Wij zijn Abrahams nageslacht en zijn nooit iemand slaven geweest. Hoe zegt gij dan, gij zult vrij worden? Ze waren nooit iemand slaven geweest. Dat is de eerste keer dat ze de waarheid spreken. Want de Joden zijn nooit in Egypte geweest. Esau is nooit in Egypte in gevangenschap geweest.
Gij Joden, zegt Jezus, zijt uit de vader de duivel. En let erop dat zij zeggen, we zijn uit Abraham geboren. Maar dat zij bijvoegen dat zij nooit slavendienst hebben verricht. Dus dat wil zeggen, ze waren nooit in Egypteland, daarom nageslacht van Esau. En de Heer Jezus antwoordt in Johannes 10 vers 16. Maar gij Joden, geloof niet, omdat gij niet tot mijn schapen behoort. Dus hoe kan dan Christopher Israël zeggen dat de Joden het uitverkoren volk zijn? Nee, ze hebben identiteitsfraude gepleegd. Ze hebben de naam Israël gestolen van de 10 stammen en koketteren daar nu mee. En de doorsnee christen laat zich op de tuin leiden. Maar als wij goed lezen wat er staat in Johannes 8 vers 43, dan zegt Jezus, waarom begrijp gij niet wat ik zeg? Waarom begrijpen jullie het niet? Hij geeft ook het antwoord. Omdat gij mijn woord niet kunt horen. Het is het evangelie van verlossing, van koninkrijk, bevrijding van Israël, is voor de Joden verborgen gehouden. Slechts die schapen van Jezus' stem kunnen het wel horen. Dat staat dus in Johannes 10 vers 27. Mijn schapen horen naar mijn stem. Dus het huis van Israël zijn de verloren schapen. Dus die schapen die horen naar mijn stem. En ik ken ze en ze volgen mij. En hij zegt, en dat is nodig dat de Joden Israël niet zijn. Tot op vandaag wonen zij Joden over de hele wereld en zijn kenbaar als een natie met een taal, cultuur en godsdienst. Het verschil met de belofte van de God van Abraham, dat uit hem, uit Abraham, een menigte van volkeren zal geboren worden, staat in Genesis 17 vers 5 en 6. Wij mogen ons logischerwijze afvragen, waar zijn daar de nageslachten van de 12 stammen van Israël? Dat is een goede vraag. De Joden vormen vandaag door de slinksheid, dat wil zeggen oneerlijkheid, bedriegelijkerij, verraderlijke streken van bedrog en valsheid. Dit staat in de Vandalen van hun vader Johannes 8 vers 44, die de Satan is. Zelfs Vandalen schrijft het goed op. Let op. Tot op heden aanvaarden de Joden de Messias niet. Wanneer zal mijn volk zien en verstaan? In Jesaja 1 vers 3 zegt Jesaja, een rund kent zijn eigenaar en een ezel de krib van zijn meester. Maar Israël, dus de 10 stammen, heeft geen begrip. Mijn volk heeft geen inzicht. Dat is het trieste waar wij vandaag mee te maken hebben. Het Nederlandse volk behoort tot de stam Zebulon en Friesland tot de stam Issachar. En ze weten het niet. In Jesaja 44 vers 18, zij hebben geen kennis, dat zegt God van ons, en geen inzicht, want hun ogen zijn dichtgestreken, zodat zij niet zien, hun harten, zodat zij niet begrijpen. Vanaf een christelijke natie zijn wij een niet-christelijke natie geworden. 60% van ons volk zegt niet meer in God te geloven. Daar gaan we eens een beetje kijken naar het woordje heidenen. Die theologen hebben een oplossing gevonden, want elke tekst die in de Bijbel staat over Israël, daar hebben zij het woord heiden ingevuld. Ja, want Israël is in de ballingschap gegaan. De 10 stammen naar Assyrië en 70 jaar later ging het huis van Juda naar Babel. Dus, daar gaan we eens kijken. Dit is een van de ongelukkigste en verwarrende begrippen in onze Bijbel. Dit is een vertaling van het woordje etnos in het Grieks. En wordt in de Bijbel vertaald met natie of heidenen. Wat voor synoniem gelijkheid er tussen woorden natie of heidenen kan zijn, maar niet verstaan. Het Engelse woordboek geeft daar ook een prachtig woord, etnos. Nou, je kent het allemaal op je gemak in een concordance nalezen, hoe dat allemaal staat. Nou, hij zegt bijvoorbeeld in Matthäus 18 vers 17, indien hij naar hen niet luistert, zeg dan aan de gemeente, indien hij naar de gemeente niet luistert, dat hij u als de heidenen zijn als de tollenaar. Volkeren buiten Israël zijn heidenen. Dat is het woordje etnos. Etnos is een volk. Maar je kan zien of het een Israël volk is, dan staat er in het Grieks laos. Nou,
De Nederlandse vertaling komt dikwijls voor als heiden, Grieks en zo Gentiles. Nou, zo kan ik een hele statie opnoemen. Er moet toch een verschil zijn tussen de begrippen natiën, heiden en Gentiles. In Matteüs 28 vers 19 staan al de natiën, / volkeren. Er staat niet alle volken. Het is al de natie, het is al de volkeren. Maar er staat niet alle volkeren. Als de Heer zegt, ga heen en maak al de volkeren tot bij discipelen, daar staat het dus niet. Hij zegt, er staat al de naties, dan zouden ze allemaal geroepen zijn. Maar er staat dus niet alle volkeren. In Handelingen 15 vers 17 komt het even naar voren als je het goed leest. En al de volkeren, uit Abraham, Isaac en Jacob is een menigte van volkeren ontstaan, welke mijn naam die door mijn naam aangeroepen is. Want daar staat, opdat het overige deel der mensen, opnieuw Adamieten, dus geen hottentotten, geen moslims, enzovoort, enzovoorts, die de Heere zoeken. En alle heidenen, daar staat het woordje heidenen, let op, het was een foutieve vertaling, want daar staat verder, over welke mijn naam is uitgeroepen, spreekt de Heere die deze dingen doet. Over wie is nou die naam uitgeroepen? Nou, kijk maar in de zegenbeden. Israël is, daar is zijn naam over uitgesproken. Paulus zegt dat ook in Efeze 2 vers 11 tot 12. Bedenk daarom dat gij vroeger heidenen waart. Waarom? Omdat ze in de verstrooiing waren en onder die heidenen verstrooid waren, onder die volkeren. En werden ook onbesnedenen genoemd door de zogenaamde besnijders die het werk van mensenhanden aan het vlees is. En dat gij, Israël, in die tijden zonder Christus waart, uitgesloten van het burgerrecht Israëls. En vreemd aan de verbonden der beloften, zonder hoop, zonder God in de wereld. Dat is er gebeurd met Israël. Paulus had het goed door. Maar hij was dan ook een hele bijzondere apostel die er voor dit werk uitverkoren was. Bedenk wel dat gij op hen van toepassing was, opdat zij onbesneden zijn geworden. In vers 12 duidt Paulus duidelijk aan dat zij die in die toestand verkeren hun burgerschap van Israël hadden verloren. U vraagt zich af, hoe kan een mens vervreemd zijn van een burgerschap wat je nooit hebt gehad? Zonder nog verder bewijs te leveren wil ik hiermee volstaan en aanwijzen dat meestal in het Nieuwe Testament het begrip ethnos, wat vertaald wordt met natie of heiden, de onbesnedene, verstrooide Israëlieten wordt bedoeld en niet de heidenen of de barbaren volgens onze westerse of hedendaags begrip. Indien ethnos voor mensen buiten de Israëlvolk wordt gebruikt, zal dit duidelijk worden omschreven. Het begrip Israël. De grote dwaling in de vele eeuwen is wel het begrip Israël in het Nieuwe Testament. Het is namelijk vergeestelijkt. Reeds vroeg in de vierde eeuw na Christus krijgen we te doen met een pre-millenniumisme. Dus de tijdperken van duizenden jaar. Je moet dat maar kunnen uitvinden zo nou. Omdat er geen schriftbewijs voor deze gedachte is, heeft men, de theologen, geleerd dat Israël is verdwenen, zoekgeraakt, en dat de beloften die aan Israël toegezegd zijn, nu aan de kerk in vervulling is gegaan. Voor deze theorie is enige fundament in de schrift te vinden dat de kerk. Voor deze theorie is enige fundament in de schrift te vinden dat de kerk in plaats van Israël nooit, maar dan ook nooit, nergens in de Bijbel wordt Israël vergeestelijkt. Ik vind de zinswoud niet zo mooi, maar ik bedoel, het is zo dat is nooit kunnen vinden in de Bijbel dat het woord Israël een geestelijke betekenis heeft. Want daar kan je natuurlijk alles op plakken. Dan kan je zeggen, vergeestelijk Israël kan je overal op plakken. Maar Israël is het letterlijke zaad van Abraham, Isaac en Jacob. Dus dat is niet geestelijk, maar puur aards. Let op, het woord kerk komt ook nergens in de Bijbel voor. Het komt van het woord kuraka. En betekent wat de Heere is. De kerk vindt zijn ontstaan niet uit mensen, maar door de Heere. Hier hebben we met openlijke leugens te doen rondom het begrip. Vandaag nog wordt openlijk geleerd dat de kerk Israël is.
en dat Israël de kerk is. Ja, ze hadden een probleem in 1948 toen er opeens een Jodenstaat ontstond die de naam Israël ging gebruiken. En toen gingen ze weer zoeken. Toen zeiden ze, oh, er zijn nog wat Joden overgebleven. Oké, die doen we dan er ook maar bij. Dan heb je nog de Messiasbeleid in de Joden. Ik kan een hele krets opnoemen. Nou, het dogma van de zogenaamde algemene christelijke kerk is een zeer grote dwaling. Dat de kerk Israëls maakt de schrift, de overgang van het Oude Testament naar het Nieuwe Testament, onverstaanbaar en de belofte of belachelijk of onverstaanbaar. Dit maakt het wonderlijke en onveranderlijke bestel van onze Vader bestekloos en veranderd. Israël is en blijft een fysiek volk aan wie Gods beloften toekomen. We gaan kijken. En welk nietig mensenkind heeft recht om de verbonden en beloften van God heeft toegezegd aan het geslacht van Abraham en zijn vleeselijk zaad toekomen of toe-eigenen? In Jesaja 9 vers 6 staat ook: groot zal de heerschappij zijn en eindeloos de vrede op de troon van David en over zijn koninkrijk, doordat hij het sticht en grondvest met recht en gerechtigheid van nu aan tot in eeuwigheid. De ijver van de Heer des Heeren zal dit doen. Paulus staat dan terecht en wordt als een sekte uitgescholden. Waarom? Hij zegt in Handelingen 26 vers 6 en 7 het volgende. En nu sta ik voor het gerecht om mijn hoop op de belofte die door God aan onze vaderen, Abraham, Isaac en Jacob, gedaan is. Welke onze 12 stammen door voortdurend nacht en dag God te vereren, hopen te bereiken. Om deze hoop, o koning, word ik door de Joden aangeklaagd. Weet over die slechte Joden. In Handelingen 28 vers 20 zegt Paulus, daarom heb ik verzocht u te zien en toe te spreken, want om de hoop van Israël, dat is de 12 stammen, draag ik deze keten. Paulus zou niet vervolgd zijn als hij niet deze apartheidsevangelie had verkondigd. Paulus heeft het dus gedaan om het herstel van het koninkrijk van God, daarin dat Israël, de vervallen hut van David, hersteld zou worden, tot eer van God en tot de heerschappij over alle naties. Als Paulus het gelijkheidsevangelie van de humanitaire opbouw van de wereld gedragen heeft, zou hij door de wereld geëerd zijn geweest. De belofte aan Israël is getrouw gedaan. Om dit beter te begrijpen, moeten we letten op het oude en het nieuwe verbond. We gaan er eens naar kijken. We kijken eerst naar het oude verbond. Het oude verbond was alleen gesloten met het volk Israël toen God hun uit Egypte heeft geleid. Dit was ook niets anders dan het huwelijk tussen God en Israël. Welke christen weet het? Dit verbond heeft dan het volgende ingehouden. 3 puntjes. Zij moeten de wet en de verordeningen bewaren. Zij mogen geen andere goden dienen. Zij moeten zich afscheiden van de wereld en van de heidenen. Deze 3 punten zijn de basis-eisen. Lees nummer 25, Deuteronomium 23, Jozua 23 vers 1 tot 13. Lees Nehemia 13 vers 23 tot 26. Ook Esra 9 vers 1 tot en met 3. Malachi 2 vers 11 tot 16. Zij menen dat dit genoeg testen genoeg zijn om aan te tonen hoe zuiver het bloed van het geslacht van God is. Dus deze teksten geven weer om aan te tonen hoe zuiver het bloed van het geslacht van God is. Daarvoor moeten ze heilig zijn. Daarvoor zijn ze ook uitverkoren. Een moslim kan nooit een christen worden. Een jood kan nooit geen christen worden. Want ze zijn niet van het zaad van God. En wat er toen gebeurt als gevolg van de hoererij van Israël, Jozua 25, fysiek en godsdienstig, wordt Israël verbannen naar Assyrië en Juda naar Babylon, wat ik al eerder heb aangehaald. In Jesaja 50 vers 1 staat er, zo zegt de Heer, waar is toch de scheidbrief uw moeder, waarmede ik haar verstoten heb, of wie van mijn schuldeisers is het aan wie ik u verkocht heb? Zie, om uw ongerechtigheid zijt gij verkocht, en om uw overtredingen is uw moeder verstoten. De
Dus hier praat God over zijn vrouw Israël tegen het nageslacht van deze moeder. Hosea doet het ook, in hoofdstuk 2 vers 1. Klaag uw moeder aan, klaag haar aan, want ze is mijn vrouw niet en ik ben haar man niet. Nu komen wij bij het onveranderlijke wet van de onveranderlijke almachtige God van Israël over het huwelijk en de volle eis daarvan. Let goed op. In Deuteronomium 24 vers 4 staat, dan zal de eerste echtgenoot die haar weggezonden heeft, haar niet opnieuw tot vrouw mogen nemen nadat zij verontreinigd is geworden, want dat is een gruwel voor het aangezicht des Heeren. Gij zult geen zonde brengen over het land dat de Heer uw God u ten erfdeel gegeven heeft. Jeremia 3 vers 1. En het woord des Heeren kwam tot mij, indien een man en zijn vrouw verstoot, en ze gaat van hem weg en wordt een vrouw van een andere man, zal hij haar dan nog mogen terugkeren. Zal niet het land ten zeerste ontwijd worden, doch gij hebt ontucht gepleegd met vele minnaars. En dan tot mijn terugkeren, luidt het woord des Heeren. Nee, twee belangrijke punten. 1. De wet is zeer duidelijk dat de weggelopen vrouw niet kan terugkeren naar de man. Wat vandaag de dag zeker weer gebeurt. Ten tweede, de tweede huwelijkswet is dat de vrouw niet in het huwelijk mag treden alvorens de man is gestorven. Anders is zij aan echtbreek schuldig. Dus die kan scheiden, die vrouwen kunnen vandaag scheiden, maar ze kunnen niet met een andere man trouwen zolang haar eerste man nog leeft. Nou, ik zou je vertellen, er zijn heel wat duizenden vrouwen in ons land die deze wet overtreden. En daar moet je ook de gevolgen van dragen, want de wet straft altijd. En meestal is dat tot de dood. Dat betekent scheiding van God. Nou, dat vind je ook in Markus 10 vers 12 en 1 Korinther 7 vers 10 en 11. Voor deze verschrikkelijke overtreding moest daarom verzoening gezocht worden. Anders kon de belofte aan welke door God is gedaan niet tot vervulling komen. De waarborg van Abraham was dan ook dat het zaad wat niet uit hem geboren zou worden, tot een zegen zijn geslacht zou zijn. Dit is de Messias, dat staat in Galaten 3 vers 16. Ook in Genesis 22 vers 17 en 18. Hier moeten wij klaar zien dat zijn geslacht, wat de Israëlnatie uitbeeldt, tot oordeel en vernietiging van de vijand zal hebben. Kijken we bijvoorbeeld naar Micha 5 vers 6 tot 8. En het overblijfsel van Jacob zal te midden van vele volkeren zijn als dauw van de Heere, als regenstromen op het groene kruid dat niet wacht op de mens, nog mensenkinderen verbreiden. En het overblijfsel van Jacob zal zijn onder de natiën te midden van vele volkeren als een leeuw onder de dieren des wouds. Als een jonge leeuw onder de schaapskudde, die, wanneer hij binnendringt, neerslaat en verscheurt zonder dat iemand u redt. Uw hand zal verheven zijn boven uw tegenstanders en al uw vijanden zullen worden uitgeroeid. Let op, vijanden van Israël, denk en al die andere goddeloze mensen in onze politiek en in regering. U moet trachten te onthouden in het nieuwe verbond dat Israël is verstrooid en Juda is gedeeld en teruggekeerd uit de ballingschap. Esra en Nehemia beschrijven het nauwkeurig. Zij zullen niet betwisten dat er enkele uit de 10 stammen zijn teruggekeerd, maar het grootste deel over de wereld verspreid. Luister wat de geschiedschrijver, dus geen theoloog Josephus, over de 2 stammen zegt als hij zegt dat zij verspreid zijn over de wereld. Dat staat hier in het Engels. Maar hij schrijft dus over waar die 10 verloren stammen naartoe gegaan zijn in de tijd. En hij leefde in de tijd van de Heer Jezus. Het Pascha was het teken van het oude verbond wat zijn vervulling heeft gekregen toen dit met het volk was gesloten bij de berg Sinai. Dat staat in Exodus 24, in Matthäus 26 vers 28 geeft de Heer Jezus de volgende teksten. Daar staat, want dit is de bloed van mijn verbond dat voor velen vergoten wordt tot vergeving van zonden. We moeten ons toch aan het verbond houden en dan wordt het duidelijk dat het nieuwe verbond met het huis van Israël is verbonden, die zitten 10 stammen, en niet met de kerk. Want dat verbond is met het fysieke, mannelijke nageslacht van Abraham gesloten.
Hebreeën 2 vers 16 en 17 zegt het volgende. Let goed op. Want over de engelen ontfermt hij zich niet. Maar hij ontfermt zich over het nageslacht van Abraham. Daarom moest hij in alle opzichten aan zijn broeders gelijk worden. Omdat hij, Jezus, een barmhartig en getrouw hoge priester zou worden bij God. Om de zonden van het volk Laos te verzoenen. Je ziet al weer dat er verborgen is in deze tekst. Dat Jezus is gekomen om zijn volk Israël te verlossen. Om de scheidbrief te kunnen vernietigen. Zodat Israël kan terugkeren tot haar man. Daarom moest hij, Jezus, in alle opzichten aan zijn broederen, volksgenoten, gelijk worden. Om de zonde van zijn volk te verzoenen. Al die beloften wijzen daarop. En dat de verbannen verstrooide Israëlieten zal terugkeren van de eerste tot en met de tweede Messias. Dat komt in die tijd dat na Jezus zijn vele Israëlvolkeren naar het westen gegaan. En hebben zich vermenigvuldigd en uitgegroeid tot christelijke naties. Je vindt nergens over de hele wereld christelijke naties dan juist in Noordwest-Europa. Maar ja, wie weet dat nog natuurlijk. Hè? Wij hebben natuurlijk dat evangelie over de wereld gebracht. We hebben ook geprobeerd om Hottentotten en Chinezen te bekeren. Wat helemaal niet gelukt is. Goed, Jesaja 11 vers 11. Het zal te 10 dagen geschieden dat de Heer wederom zijn hand opheffen zal om los te kopen de rest van zijn volk. Die overblijft in Assur, Egypte, Patmos, Ethiopië, Elam, Sinar, Hamat. En let op in de kustlanden der zee waar wij wonen. Zie Handelingen 2 vers 8 en 9. Micha 5 vers 1 tot 5. Efeziërs 2 11 vers 22. Lucas 1 vers 54 en 55, vers 68 tot 74. Het verbond is dus geen verandering tot andere volken, naties, maar een verbond met hetzelfde geslacht met wie vroeger God het verbond sloot. Het opmerkelijk is dat de Bijbel, waarmee er zo over uitverkiezing wordt gesproken, dat het in meervoud doet. Paulus zegt, jullie zijn een uitverkoren geslacht. En Paulus zegt, hij heeft ons Israël uitverkoren. Dat betekent dat de uitverkiezing niet iets persoonlijks zal zijn, maar wat betekent het dan wel? Dat iemand als enkeling of zich alleen niet uitverkoren zou zijn. God heeft voor zich een ecclesia uitverkoren, daar gaat het. Het lichaam van de gezalde koning van Israël. Dus uit Israël heeft God voor zijn zoon een lichaam bereid. En dat is de gemeente, de uitverkiezing. Dus je moet van Israël afstammen, je moet een wedergeboren Israëlist zijn en je moet een overwinnaar zijn tot aan het einde. En deze uitverkiezing wordt dan ook binnen Israël verwezenlijkt, tot de werkelijkheid gebracht. Prachtig is dat, als je dat goed weet. Vanaf hoofdstuk 8 van Romeinen spreekt Paulus over de uitverkiezing. Uitvoerig heeft hij geschreven over het probleem van Israël als het uitverkoren volk voor God, wat nu bij uitstek het probleem van de uitverkiezing is. Romeinen 8 vers 11. En indien de geest van hem die Jezus uit de doden heeft opgewekt in u woont, Israël, dan zal hij die Christus Jezus uit de doden opgewekt heeft, ook u, Israël, uw sterfelijke lichamen levend maken door zijn geest die in u woont. Hier spreek je ook over meervoud. Wat moet een mens hierop antwoorden? Zeker wel de woorden van de Heer Jezus. Hij zegt in Lucas 24 vers 25 tegen die Emmausgangers het volgende. Hij zeide tot hen, dubbele punt, o onverstandige en tragen van hart. Ik ben al 40 jaar evangelist voor die verloren 10 stammen. En ik zeg het ook elke keer, o onverstandige en tragen van hart. Dat gij niet gelooft alles wat de profeten gesproken hebben. Kijk maar op mijn website. Kijk maar op al mijn opnames. Ik spreek altijd over het uitverkoren volk van Israël. En ze weten het nog niet. In Romeinen 8 vers 29 staat, want die hij tevoren gekend heeft. Wie heeft God van tevoren verkend? Abraham, Isaac, Jacob. En in Galaten 4 vers 6 staat, en dat gij zonen zijt, Israël. God heeft de geest zijn zoons uitgezonden in ons hart en die roept Abba, Vader. Een Chinees kan niet Abba vader zeggen. Een moslim kan niet Abba vader zeggen. Een zwarte kan geen Abba
vader zijn. Het zijn niet zijn kinderen. Die volkeren zijn wel door God geschapen, maar het zijn niet zijn nageslacht. En sommige volkeren zijn ook niet eens door God geschapen. Maar dat is een ander verhaal. In Lucas 19 vers 9 staat, en Jezus zei dat heden is aan dit huis redding gebracht. Waarom? Omdat ook deze de zoon van Abraham is. Dus je moet een zoon van Abraham zijn via de lijn Isaac en Jacob. In 1 Petrus 1 vers 2 staat, Petrus, een apostel, een gezondere van Jezus Christus, de gezalfde koning, aan de vreemdelingen, dus die verloren schapen, die in de verstrooiing zijn in Pontus, Galatië, Cappadocië, Azië, Bithynië, de uitverkoren naar de voorkennis van God de Vader in heiliging door de geest tot gehoorzaamheid en besprenging met het bloed van Christus. Genade en vrede worden u vermenigvuldigd. Duidelijker kan Petrus het niet zeggen. Maar het schijnt zo versluierd te zijn dat theologen en evangelisten dat helemaal niet doorhebben. Die preken dat gewoon voor een zwarte menigte of weet ik van waar ze allemaal zitten in de wereld. Dit brengt ons opnieuw bij het uitverkoren geslacht. Ja? En bij het niet uitverkoren geslacht. Reeds in het Hof van Ede wordt de lijn getrokken. Ik heb het al eerder aangehaald, maar ik lees het graag voor u voor in Genesis 3 vers 15. En ik zal vijandschap zetten tussen u en de vrouw en tussen uw zaad en haar zaad. Dit zal u de kop vermorzelen en gij zult het de hiel vermorzelen. Waarom moest Israël in het land Kanaan al de heidenen uitroeien? Letten we nu op hoe helder de uitverkiezing is. God heeft voor hem een geslacht in de wereld geschapen. In Malachi 2 vers 15 staat, niet één doet zo die voldoende geest bezit. Want wat zoekt die ene? Het zaad Gods. Wees dan op uw hoede voor uw hartstochten. Trouw niet met mensen uit andere volkeren. En dat men niet ontrouw wordt aan de vrouw zijner jeugd. Het volk van Israël is door hem uitverkoren. En niet alle naties en volken en geheiligden zijn uitverkoren. In Deuteronomie vers 6 staat er ook, want gij zijt een volk dat door de Heer uw God heilig is. En de Heer uw God uit alle volkeren op de aarde uitverkoren is om zijn eigen volk te zijn. Dus het Nederlandse volk is voor het overgrote deel het eigendomsvolk van God. Niet van Denk, niet van die linkse rakkers, niet van die goddelozen. Het is het volk van God. Ik ga nog eens kijken naar 1 Petrus 2 vers 9. Gij zijt, Israël, een uitverkoren geslacht, een koninklijk priesterschap, een heilige natie, een volk Goden ten eigendom. Waarom? Om de grote daden te verkondigen van hem die u uit de duisternis geroepen heeft tot zijn wonderbaar licht. Nu kijken we naar de schuldigen. Wie hebben de wettelijke verbonden profeten niet willen weten geïgnoreerd? Of links laten liggen. Zeker wel de Egyptenaren en de Filistijnen niet. Maar Israël, aan wie ze gegeven zijn. O wie wordt verzoening gedaan? Zeker over de overtreders. Want in Johannes 1 staat de vers 11 tot 13 heel belangrijk. Hij kwam Jezus tot de zijnen, Israël. En de zijnen hebben hem niet aangenomen. Want die 10 stammen waren in ballingschap. Die waren zogenaamd verloren, maar Juda, een gedeelte van Juda, was dus aanwezig toen Jezus daar was. Maar die valse Joden hebben hem niet aangenomen, zie je dat? Maar die andere Judaïten ook niet. Alleen enkelen uit de stam van Benjamin, zoals Paulus is een apostel uit de stam van Benjamin. Het is zo mooi als je daarin verdiept, wat ik al vele jaren doe. Want ik herken die dingen die hier staan. Maar voor velen is deze tekst ontzettend moeilijk, want ze snappen er natuurlijk niks van. Want ze zeggen toch, alle die hem aangenomen hebben, heeft hij macht gegeven om kinderen Gods te worden. Nou, hoe kan je nou Jezus aannemen en daardoor een kind van God worden? Dat is toch heel dwaas. Ik heb het in het leger des heils altijd gehoord, want daar ben ik tot geloof gekomen. Je kan niet Jezus aannemen om een kind van God te worden. U en ik zijn verwekt door een vader en door een moeder gebaard. Wij zijn natuurlijk zaad die gebaard zijn. Dus als wij God onze vader noemen, moet hij letterlijk onze vader zijn. Dus je kan ook niet door geloof in God een kind van God worden. Maar dat staat er ook niet in het oorspronkelijke Grieks. Daar staat, u kunt aanvaarden dat u van Israël bent.
Dus je moet het dus zo doen. Maar dat hebben ze, dat kwam natuurlijk niet zo lekker uit de monden. Dus ze denken, wacht even, ho. We moeten als kerk, als die geestelijk Israël, moeten we erbij kunnen komen. Maar in die verse staat nog veel meer. Hij heeft de macht gegeven om kinderen van God te worden. Hun die in zijn naam geloven. Dan komt er een punt in de kom. Dan moet je even goed opletten wat er staat. Die niet uit het bloed, dus de zuivere bloedlijn, nog uit de wil des vleeses, nog uit de wil eens mans, doch uit God geboren zijn. Zie je dat die laatste vers 13 ontzettend belangrijk is? Ja? Daar staat letterlijk in dat wij uit het zaad van God zijn. En daarom zijn we kinderen van God, maar we hebben gezondigd, daarvoor moeten wij tot bekering komen. Om tot God terug te kunnen keren. Het is heel belangrijk om dat eens te weten. Want in Johannes hoofdstuk 1 vers 7 staat, deze kwam om te getuigen van het licht, opdat allen door hem geloven zouden. Dan mogen we ons zeker wel afvragen, wie zijn toch die allen? Zeker zijn eigendom, zijn geroepenen, zijn volk. Met allen, allemaal kan de wereld niet worden. Anders is er geen uitverkiezing. Nu wordt Johannes 3 vers 16 zeker voor sommige mensen een probleem. Daar staat, want al zo lief heeft God de wereld gehad, dat hij zijn enige geboren zoon gegeven, omdat een ieder die in hem gelooft niet verloren gaat, maar eeuwig leven hebben. Het begrip wereld, dat moeten wij niet zo zien als alle mensen, maar de wereld als geschapen eigendom van God. Paulus gebruikt het begrip wereld ook in de zin van wat aan God behoort. En Lucas 2 vers 14 bevestigt ook die gedachte. Ere zij God in den hoge en vrede op aarde bij mensen des welbehagens. Er staat dus ademieten. Johannes 3 vers 5 staat op dat een ieder die gelooft in hem eeuwig leven hebben. Wie wordt dan met elk een aangeduid? Zeker allen en alleen die uitverkoren zijn uit zijn geslacht en eigendom. Heeft Esau zelfs met tranen niet begeerd datgene wat Jacob heeft gehad of gekregen. Maar Esau was niet uitverkoren en werd niet aangenomen, staat in Malachi 1 vers 3. Wij willen het nader verduidelijken, de Joden onderscheiden van Juda, Judeërs in Jeruzalem wordt door God aangesproken. Let op, Jezus wist het precies hoe het in elkaar zat. Hij schrijft in Johannes 10 vers 26, maar gij Joden geloof niet, omdat gij niet tot mijn schapen behoort. Dus als Jezus dat nou zegt, hoe kunnen de christenen dan voor Israël zeggen dat het niet zo is? Zal Jezus liegen? Ik denk het niet. Waarom liegen mensen? Waarom liegen predikanten en evangelisten? Waarom liegen ze? Omdat ze geen inzicht hebben in de schrift. Want de Heer Jezus is niet gekomen om verzoening aan te brengen tussen de vader en het nageslacht van Satan. En ook niet tussen het geslacht van Jacob en Esau. Daarom getuigt de engel in Lucas 2 vers 10 en 11 het volgende. Hij zegt, en de engel zei dat hem, wees niet bevreesd, want zie, ik verkondig een grotere blijdschap, die heel het volk, Laos, zal ten deel vallen. Want u is heden de heiland geworden, namelijk Christus, de gezalfde, de Heere in de stad van David. Jesaja 9 vers 1 zegt dat ook, doch er zal geen donkerheid wezen over het land dat benauwd was, zoals hij in het verleden zwaar bracht over het land van Zebulon en over het land van Naftali. Zo brengt hij in de toekomst eer over de weg der zee, de overzijde van de Jordaan, de landstreek der heidenen. Hoe wonderlijk is de Heer Jezus in zijn genade. In Jesaja 65 vers 1 zegt hij dan ook, doch er zal geen donkerheid wezen over het land dat in benauwdheid was. Zoals hij het in het verleden smaad bracht over het land van Zebulon en over het land van Naftali. Zo brengt hij in de toekomst eer over de weg der zee, de overzijde van Jordaan, de landstreek der heidenen. Jezus spreekt van de verstrooide schapen tussen de 10 stammen. Nou, in Jesaja 63 vers 19 staat dan ook, wij zijn geworden als diegene over wie gij van oudsher niet hebt geheerst, over de naam niet is uitgesproken. Dit brengt ons bij het nieuwe verbond of het herstel van het huwelijk. De Messias is gekomen en als man gestorven om de zonde van zijn vrouw, volk, te verzoenen. Na zijn opstanding uit de doden, hierom wordt nou de huwelijkswet vervuld en de weggelopen vrouw kan weer terugkeren en met haar man trouwen. U moet eens lezen Hosea 1, de verzen 6 tot
tot en met 10. U moet ook lezen Hosea 2 vers 15 tot 18 en op 1 Petrus weer 2 vers 19, die uitverkoren geslacht. Het huwelijk is hersteld. Paulus schrijft aan Timotheus het volgende: bewaar door de Heilige Geest die in ons woont het goede dat u is toevertrouwd. De heerlijke waarborg van Gods Geest dat aan onze verlossing is verbonden, dat wij aan hem toebehoren. Waarom is Jezus naar de wereld gekomen? Om de huwelijkswet te komen vervullen. Toen hij aan de vloekpaal stierf, is Israël, de gescheiden vrouw, een weduwe geworden en vrij om opnieuw te kunnen trouwen. De opstanding van Jezus heeft tot gevolg dat zij met dezelfde man kon trouwen. Zo kan het herstel weer plaatsvinden. In 1 Korinthe 15 vers 14 zegt Paulus: indien Christus, die gezalfde, niet is opgewekt, dan is immers onze prediking zonder inhoud en zonder inhoud ook uw geloof. Nou, Hosea 2 vers 18 wordt vervuld. Zij wachten op de komst van de bruidegom. Dat staat in Openbaring 21 vers 9b. Kom hier, ik zal u de bruid tonen, de vrouw des lams. Namelijk die van de 12 stammen van de kinderen Israëls als zijn schapen. Zo in het oude verbond, zo ook het nieuwe verbond gesloten met Israël, het fysieke nageslacht van Abraham. Deze zijn dan ook de uitverkoren voor God en zijn trouw is van geslacht tot geslacht, ja, tot in het laatste geslacht. En dat staat in Hebreeën 6 vers 14 tot en met 17. Maar zijn verbond zal hij met Isaac oprichten, want in Isaac zal mijn nageslacht genoemd worden. Wanneer we Genesis 22 vers 18 lezen, moeten we goed opletten wat er staat. En met uw nageslacht zullen alle volkeren de aarde gezegend worden, omdat gij naar mijn stem geworden. Paulus is heel duidelijk in Galaten 3 vers 8 en vers 16. En de schrift die tevoren zag dat God de heidenen uit geloof rechtvaardigt, heeft tevoren Abraham het evangelie verkondigd. In u zullen alle volkeren gezegend worden. Nu werd aan Abraham de belofte gedaan en aan zijn zaad. Hij zegt niet aan zijn zaden in het meervoud, maar in het enkelvoud en aan uw zaad, dat wil zeggen aan Christus de gezalde. Dat zaad ziet op de Messias die komen zou om de geslachten uit Isaac tot zegen en tot verlossing te zijn. Daarom zegt hij in Galaten 4 vers 28, en gij broeders, volksgenoten, zijt evenals Isaac kinderen der belofte. Zo ook in de Galaten 3 vers 23, zij die de Messiaanse Messias toebehoren, zijn dus kinderen van Abraham. De tragedie dat hier delend vergeestelijk wordt, brengt de mens tot wanbegrip. Als je gelooft, dan ben je van het nageslacht van Israël. In Genesis en Galaten wordt duidelijk het nageslacht van Abraham bedoeld. Dat is ook duidelijk in het Oude Testament en in het Nieuwe Testament, dat het hele bestek van het herstel van het Koninkrijk van God is, of het Koninkrijk van Israël. De profetie van Amos 9 vers 11 en 12 wordt in Handelingen 15 vers 14 tot 17 bevestigd. Het begin van die vervulling vinden we bij de eerste komst van Jezus en de afhandeling bij zijn komst, wanneer hij over het huis van Jacob zal komen om dat te herstellen. En hij zal als koning op die troon gaan zitten. Dat is zeer duidelijk dat de uitverkoren geslacht in 2 Petrus 9 taak en roeping vervult, doordat zij teruggekeerd zijn als het zand op de aarde, zoals de Vader in de hemel zou worden verheerlijkt. In Zacharia 8 vers 12 staat ook, want het zaad gedijt, de wijnstok geeft zijn vrucht, het land geeft zijn opbrengst en de hemel zijn dauw, en die doet overblijfsel van dit volk alles beërven. Halleluja! Het bevel was dan ook de boodschap van herstel van het Koninkrijk van Israël via Handelingen 1 vers 6 tot 8 en Matthäus 15 vers 24. 20 uit te dragen. Nou kijken we even naar het overblijfsel. Want velen denken dat ze in massa's, dat ze dus opgenomen zullen worden, zogenaamd in de gemeente, dat de gemeente wordt opgenomen, die bestaat dan zogenaamd in alle volkeren, wat natuurlijk ook weer niet zo is. Er is zo ontzettend veel wanbegrip in dat evangelie, daar word je helemaal niet goed van. Dat is een strijd wat er heerst, als je bijbelstudie geeft, ongelooflijk. Terwijl het er zo duidelijk in staat. Ik zit toch geen sprookjes voor te lezen. In Zacharia 8 vers 13 staat. Want het zaad gedijt, nogmaals, de wijnstok geeft zijn vrucht.
Het land geeft zijn opbrengst en de hemel geeft zijn dauw. En ik doe het overblijfsel van het volk Israël alles doen beërven. Moslims, jullie krijgen niks. Heidenen, jullie krijgen niks. China, jullie krijgen niks. Russen, jullie krijgen niks. Israël krijgt alles. Pas op, ook de Joden krijgen niks. Nou, we gaan naar de nieuwe verbondsbesluiting, Jeremia 31, vers 31. En staat ook in Hebreeën 8, vers 8. In de Romeinen 9, vers 27, het overschot zal behouden worden. Jezus zegt, als ik terugkom, zal ik nog geloof vinden. En het zal een klein groepje zijn. En een overblijfsel. Velen van Israël zullen sterven in die benauwdheid van Jacob. Want ze vertikken het om zich te bekeren. Als je een oproep doet om te bekeren aan mensen, dan denken ze bij zichzelf, wat moet die kerel nou van mij? Maar u hebt niet door dat het de enigste middel is waardoor een mens gered kan worden. En als je je niet redt, word je gescheiden van God. Ga je voor eeuwig verloren, moet je maar eens over nadenken. Waarom zou je je leven op het spel zetten om eeuwig verloren te gaan? Ja, je kan wel zeggen dat God die bestaat, maar daarvoor is hij niet weg. Heel simpel. Paulus schrijft in Romeinen 11 vers 7, wat dan hetgeen Israël nagejaagd heeft, heeft hij niet verkregen. Dus Israël was een geheel uitverkoren. Maar de uitverkoren deel heeft het verkregen en de overigen zijn verhard. 10 stammen, 2 stammen. Ik zou er een hele preek over kunnen houden. Maar als je dat geheimenis kent, dan zie je dat. Wij willen nu de blanke westerse volken en aanverwante volken bezien. Goed. Het is heel belangrijk, want wij zijn tussen nageslachten Abraham, Israël en Jacob. Het woord zegt aan hen, Israël is het woord en de wet van God gegeven en toevertrouwd volgens Jesaja 51. Wie in de ganse wereld voldoet hier vandaag nog aan? Dat is een vraag, hè? 2. Volgens Genesis 49 en Deuteronomium 33 zouden zij Israël over de wereld verspreid en de rijkdommen van de aarde bezitten en benutten. Wie heeft alles uitgevonden? Israël. 3. Zij beschikten over de hoogste gaven en vermogen van het hart en verstand. Waar ze zich hebben vermengd, leidt tot schade en degradatie en verlaging in stand. Dus dat integreren van die moslims is de vernietiging van ons volk. We leven in een heel vreemd land. Hier worden elk jaar meer dan 33.000 kinderen geboren, Israëlieten. En dan zitten ze, 4 mei zitten ze een beetje te janken op dat plein, als er een paar Joden zijn omgekomen. Die dan zichzelf hebben te wijden. Ze hebben Jezus toch niet gewild. Het klinkt hard, maar het is wel een feit. Nou. En dan gaan ze weer een volgende stap, gaan we het dus misleiden, dan gaan we met ze huwen. Dus 16% van ons volk is al vermengd. Daaruit geboren zijn bastaarden. Je moet je voorstellen, mannen en vrouwen van 2 verschillende volken produceren een bastaard. Voor dat kind is dat verschrikkelijk, want het hoort hier bij de een, nog niet bij de andere. En wat nog zo belangrijk is, God haat bastaarden. Ja, ik kan het niet verzachten. Want dat woord van God is een tweesnijdend zwaard. Nou, puntje 4. Zij zijn de gezegende, want Israël betekent heersen met God, wat tot zegen in de wereld zal zijn via volgens Micha. Want Israël gaat met koning Jezus over de hele wereld heersen. Maar daar zijn ze ook allemaal wederom geboren. Want geen onbesneden komt in het koninkrijk van God. 5. Zij zijn in de verscheidenheid te onderscheiden van alle andere volken. Let op hun blanke huid. 1/3 en 1/3 gelaatstrekken overeenstemmende cultuur gebruiken en gewoonten. Die christelijke beschaving is een uniek bezit. Daarvoor haten die volkeren ons blanken. Ik moet het tegenwoordig witte zeggen, wat ik nooit zal doen. Daarvoor lopen die zwarten zo te schreeuwen tegen ons, tegen Zwarte Piet en weet ik van allemaal. Wij, Adamieten, zijn uitverkoren. Zij zijn niet uitverkoren. Dit is ook weer een waarheid. Daarom komen ze opstand. Want in de Bijbel staat dat die heiden tegen Israël opstand zullen komen. Het staat op Psalm. Ze willen die naam van Israël uitwissen. De naam van Adam
Adamieten uitwissen. Maar ja, wie weet dat nog? We hebben ook een wet in Nederland die strafbaar maakt als je onderscheidbaar discrimineert. Nou, ik heb het al dikwijls gezegd en ik zeg het weer. Ik ben niet aan een neger gelijk. Ik ben niet aan een moslim gelijk. Ik ben niet aan een Indiaan gelijk. Ik ben niet aan een Chinees gelijk. Aan een Marokkaan, en hoe ze allemaal maar op. Ik ben uit Adam, Abraham, Isaac en Jacob. En de levende God van Israël is mijn vader. En daarom ben ik ook zijn dienstknecht. Goed. Het is dan ook duidelijk dat de Gog en Magog volkeren tegen hen zal optrekken. Botsen tegen het Westen. Rusland zal het Westen gaan aanvallen. Dat staat in Ezekiel 38 vers 39. Dit heilige geslacht, oftewel zuiver zaad. Ik vertrouw dat 1 Petrus 2 in brief en woord binnen dit verband gelezen wordt. Nu duidelijk heeft aangetoond wie het uitverkoren geslacht is. Ik weet ervoor dat de volgende vraag bij velen naar voren komt. Nou, wat dan de volkeren buiten Israël? Ik heb het zo dik als op mijn lezing gehoord. Koning, mag ik even een vraag stellen? Ja. En die andere volkeren? Hè? En dan vraag ik altijd van, welke volkeren bedoelt u? Ja, die kan een neger ook een kind van God worden. Ik zeg, nou, als je dat nou graag wil weten, moet je een keer komen koffie drinken bij mij. Dan zal ik dat haar fijn uitleggen. Maar nou praat ik over een ander onderwerp. Want mensen komen meestal naar de Bijbelstudie om je een pootje te lichten. Ze zijn heel erg slim. Ik heb nog eens evangelisten gehad. Ik heb predikanten erbij gehad. Die denken heel slim te zijn. Maar deze slimme jongen laat zich niet vallen. Want ik kom altijd met de waarheid. En ik hoef nooit te liegen. Want er staat er. Hè? Nou. Ten slotte wil ik u vragen. Wie van de vele naties schuilenstreef volken gedurende het tijdperk van het Oude Testament, wie waren dat? Ten tweede, is dit u of mijn oordeel niet? Het is immers Godszaak. Wie heeft ons uitverkoren? God. Ten derde moeten we bij de waarheid blijven om voor iemand in 1 Petrus 2 vers 9 voor te gaan houden zonder te weten dat hij of zij uitverkoren is. Dat is bedrog plegen. Ik zal nooit preken voor andere volkeren. Ik zal in mijn gemeente nooit andere volkeren toelaten. Never, nooit. Want Israël is een heilig volk, moet apart blijven van alle andere volken. Ja, dat zeggen ze weer. Je bent een racist, je bent een antisemiet. Dat is allemaal van die dingen, dat zijn van die dooddoeners die op mij geen uitwerking hebben. Want, als je gelooft dat je bent uitverkoren, aan anderen zegt, dat je zegt tegen zijn zwarte, tegen zijn gele, tegen de moslim, jij bent uitverkoren, is dat een klinkklare leugen. En liegen is een zonde. Want Romeinen 8 vers 29 tot 30 zegt, want de genadegaven en de roeping Gods zijn onberouwelijk. Want evenals gij eertijds aan God ongehoorzaam waart, dat was dus alleen Israël, maar nu een ontferming heeft gevonden door hun ongehoorzaamheid. Israël moet tot geloof komen en tot wedergeboorte. Ook beweert men dat wanneer je tegen God kiest, word je verworpen. Dat is ook een leugen. Want voor de grondlegging is de mens verkoren of verworpen. We kunnen niet voor de verkiezing geen basis leggen voor Gods verkiezing. In Johannes 6, vers 44, Marcus 4, vers 11 en 12. De confessie of de geloofsbelijdenis niet van de geloofsleer wordt verlengd als men zegt, als je gelooft enzovoort. Dat staat het dus helemaal niet. Een mens kan geloven zonder verkoren te zijn. Een mens kan geloven, dan is dat blote indoctrinatie of dan wordt de leerstelling ingepompt. Sommige mensen maken groot getier en deze dan en die dan. En dan is hun eigen interpretatie en ze vergeten dat dit een zaak is die alleen God van Israël aangaat. En dan besluit ik met de woorden. Bent u, luisteraar en kijker, uitverkoren? Ik hoop dat deze studie, die ook op onze website staat, dat u het nog eens aandachtig zult bekijken. Want het maakt zo ontzettend veel uit wie u bent. Nou, ik hoop dat deze studie bij u aanslaat en dat u het nog eens verder zult onderzoeken. Wat mijn verlangen is dat mijn volksgenoten tot berouw en bekering komen en terug kunnen keren naar hun vader. Als Israël hersteld is, als koninkrijk op aarde, dan pas zullen zij een volk zijn voor priesters. Dan pas kunnen zij die andere volkeren helpen. Nu werkt dat dus niet. Want Israël is niet tot geloof gekomen. Israël is nog steeds zondig. En ons land is daar een groot voordeel van.
Ons land is afgevallen tot het laagste van het laagste. Hier kan en mag alles. Alles wat verrot is, kan in ons land. Nou, dus ik hoop ook dat u een goede keuze maakt. En dat u dat woord van God nauwkeurig gaat onderzoeken. En dan doe ik een beroep op die herders en die leraren. Dat ze eens beter hun best moeten doen. En dat ze niet met fabeltjes en leugen komen, maar alleen de uitsluitende waarheid van God. Die waarheid zal God zegenen in Jezus' naam. Amen.